Eerste Pinksterdagen is natuurlijk een fijn moment om dingen te organiseren. De Carnavalsvereniging van Leven organiseert op die dag al een aantal jaar een soort te land ter zee en in de lucht evenement met de naam Over de Schreef. Deze zeepkistenrace heeft wel een heel opvallende finish, want die wagens die bij de finish niet op tijd stilkomen, die kieperen zo het water van meneertjes in. En dat levert natuurlijk leuke en spectaculaire beelden op. Er waren een beetje twijfel of de blieden voldeed aan de eisen, maar het wordt natuurlijk gecontroleerd. Geef een dik oordeel. Nou, ik denk dat het toch wel koud is zo op deze manier. Ralf de Heurzet, hij is goed bevonden je. Ja, beter dan verwacht. We waren een beetje shoe, maar het is uiteindelijk goed gegaan. Dus, Niet gestopt, maar toch een aanpak. ja, dat ja. Ah, dan all the way, hè. Dus, vorige week is er een interview laaien. En hoe voelt het? Nee, gelukkig niet. Dat was wel een probleem. Nou.